Hallo mijn beste vrienden, hier is een van 33 video's in 33 talen wat ik zelf gemaakt heb met slechts machinevertalers, zonder enige hulp van andere mensen. 13 jaar geleden heb ik net 3 talen gekend, Russisch, Oekraïens en Engels. Daarna heb ik mijn eigen methode ontwikkeld om vreemde talen te leren, wat ik Dobrotaal noem. Vandaag kan ik luisteren naar audioboeken, lezings, nieuws en kijkdocumentaire en gezelschapsprogramma's in meer dan 20 talen. Dit heeft mij 15 jaar genomen om te leren luisteren naar mijn eerste vreemde taal, Engels. Met behulp van mijn methode in zijn huidige vorm kan ik binnen 3 maanden een taal zoals Duits, Frans of Spaans leren van 0 tot die vlak van luisteren naar eenvoudige audioboeken of nieuws. In mijn toekomstige video's zal ik praten over de praktische toepassing van mijn ideeën, maar hier wil ik jullie een algemene overzicht geven van hoe mijn methode anders is als de rest. De hoofddoel in taalleer is luistervaardigheid. Zodra jij geleerd hebt om naar een taal te luisteren, zelfs als jij formeel ophoudt om dit te leren, kan je naar dit steeds in jouw vrije tijd met de mp3 spelen luisteren of online video's kijken. In ieder geval zal jij niet nooit die taal vergeten, maar dit zal zelfs op zichzelf verbeteren, terwijl jij iets interessants luistert of kijkt. Als jij wil leren om te luisteren, moet je 10.000 woorden kennen. Geen tricks om te luisteren zal helpen, tenzij jij genoeg woorden kent. Maar om jullie te leren is niet zo moeilijk zoals mensen denken. Andere taalleermethodes: kies een paar 100 woorden en poets jullie tot perfectie, terwijl jullie alles anders ignoreren. Of beweer dat die woorden op heel eigen in jouw geheugen zal vallen, terwijl jij passief leest of luistert, zelfs als jij jullie niet doelbewust probeert bestuderen. Mijn idee was om die gouden middenweg tussen hier die uitersten te vinden. Jij moet woorden bestuderen, maar jij moet dit effectief doen. Jij moet jullie goed genoeg leren om te luisteren, maar jij kan niet de luxe bekostigen om te veel tijd aan elke woord te morsen. Als jij niet die gesproken taal verstaat, is daar 2 mogelijke redenen. Jouw woordenschat is te klein of jouw luisterervaring is niet genoeg. In het eerste geval moet je meer woorden lezen en leren. In het tweede geval moet je meer luisteren. Om één zaak van de ander te onderscheiden, heb ik een parameter uitgevonden, wat ik WPO, woorden per onbekend noem, wat gebaseerd is op de percentage onbekende woorden in de tekst. Aan het begin van het taalleer is mijn WPO gewoonlijk tussen 2 en 5. Wanneer dit vlak tussen 50 en 70 bereikt, begin ik naar mijn eerste teksten te luisteren. WPO houdt mij ook gemotiveerd, want ik op enige ogenblik kan zeker maken of ik vordering in mijn taalleer maak. Aan het begin luister ik niet naar iets anders dan liedjes en woorden uit pratende woordenboeken niet. Ik doe niet luisteroefeningen niet, ik luister niet naar vereenvoudigde teksten niet, ik luister niet terwijl ik lees niet en ik gebruik geen andere tricks niet. Als ik niet genoeg woorden ken niet, zal hier de tricks niet helpen. En als ik genoeg woorden ken, is tricks niet nodig niet. Daar is geen zin om tijd op willen te morsen. De enigste uitzondering hierop was paar zinnen in 2 talen. Maar zelfs dit is niet nodig niet en ik heb net in sommige van mijn talen daarna geluisterd. Dove inlichting is baie moeilijk om te onthouden. De sleutel tot mijn methode is om werkelijk interessante teksten te lezen en woorden van jullie te leren. Die teksten kan alles wat jij wil weten. Boeken, couranten, liedjes, wetenschappelijke artikels, zelfs sociale media. Alles wat voor jou persoonlijk van belang is. Voor mij een leer van talen heb ik alles gebruikt, insluitend filmmanuscripten, literatuurwerken, artikels op het internet, sociale media plugins enzovoort. En zelfs vandaag, als jij mij een opmerking schrijft, dan zal ik al die woorden wat jij gebruikt en wat ik niet ken, schrijven leren. Hoe interessanter die teksten, hoe beter onthoud jij die woorden wat jij van jullie krijgt. Als je leest over die onderwerpen wat voor jou belangrijk is, krijg je ook woorden wat relevant is voor jouw belangen. Nadat ik die nieuwe woorden neergeschreven heb, bestudeer ik jullie voor de volgende paar dagen, met behulp van mijn eigen methodes van memorisering. Dit is de belangrijkste deel van mijn methode en ik zal jou bij meer daarover vertellen in mijn latere video's, nadat ik de algemene filosofie van mijn methode verduidelijkt heb. Ik memoriseer niet lijsten van kleuren, getallen, maanden, niet eerst alfabet niet. Ik bestudeer net tabellen en lijsten wanneer ik dit krachtig nodig heb.
of wanneer ik die kennis wil organiseren en verbeteren, wat ik reeds van leesverwerf heb. Ik doe niet schriftelijke oefeningen niet. Ik schrijf 8 brieven, commentaar en boodschappen op sociale media met behulp van online vertalers, grammatica rails en mijn eigen ervaring, wat ik van lezen en luisteren gekregen heb. Ik studeer gewoonlijk niet grammatica rails aan het begin niet. Hoogstens kan ik door een klein boek gaan of inleidende artikels op de internet lezen. Voordat jij bij persoonlijke ervaring met de taal krijgt, zal grammatica vervelig, moeilijk om te onthouden en uiterst ontmoedigend wees. Ik begin de grammatica ernstig lezen wanneer ik bijna al die woorden in de voorbeelden in de grammatica boeken ken. Als ik niet een goed genoeg grammatica boek kan vinden, gebruik ik handboeken. Ik doe dit gewoonlijk in een later stadium van mijn leer wanneer ik de meeste van die woorden in hele reeds ken, zodat ik die vereenvoudigde teksten, dialogen en voorbeelden vindig kan lezen en op de grammatica rails kan concentreren. Ik leer nu woorden uit flitskaarten, notaboeken of lijsten met algemene woorden niet. Al die woorden wat ik nodig heb, kan en moet gememoriseerd worden en in mijn geheugen vars gegooid worden door naar iets rachtig en interessant te luisteren of te lezen. Ik hou niet lijsten van woorden wat ik eenmaal neergeschreven en bestudeer het niet. Als ik de betekenis van een woord verstaan terwijl ik lees, dan ken ik die woord. Als ik niet de betekenis daarvan verstaan niet, weet ik niet die woord niet, zelfs al heb ik dit bij een keer bestudeerd. In dit geval schrijf ik die woord neer en bestudeer dit weer. Mensen denken dikwijls dat als je tijd op een woord spendeert hebt, dan die woord je iets vergelpogen scheelt. En zelfs als je dit vergeet hebt, moet je dit nooit weer proberen om te leren. Hier die houding is bij verkeerd, omdat sommige woorden, dikwijls bij belangrijke woorden, zoals voornaamwoorden en voorzetsels, verschillende keren onthouden moet worden. Ik leer niet dialogen niet. In werkelijke gesprekken moet jij een groot woordenschat geven, zodat jij mensen kan verstaan en improviseren. Dit is belangrijker als die vermoeien om met perfect gememoriseerde frases te praten. Mensen wat met jou praat, heeft niet de dialogen uit je handboek gelezen niet en zal jou niet antwoorden zoals jij verwacht niet. Ik heb nog nooit met iemand in de meeste van mijn talen gepraat niet, want ik heb dit nooit nodig gehad niet. Maar ik gebruik al mijn talen geregeld om te lezen en te luisteren. Ik verhoog mijn woordenschat en als ik moet praten, zal ik makkelijk zinnen en woorden leren wat ik voor mijn eerste gesprekken nodig heb. De belangrijkste ding is dat ik zal verstaan wat mensen voor mij zal zeggen en dat ik een voldoende passieve woordenschat heb wat actief zal worden als ik dit begin gebruik. De meeste methodes is niet geschikt voor alle stadiums van taalleren. Nadat je een handboek gelezen of een cursus bij de school voltooid hebt, weet mensen dikwijls niet wat om volgende te doen niet. Met mijn methode kan jij taal van 0 tot op enige gewenste vlak leren. Zelfs wanneer ik boeken in mijn moedertaal lees, schrijf en memoriseer ik woorden met behulp van mijn methode. Om mijn methode te gebruiken, hoef jij geen geld te spenderen, behalve om een pen en papier te kopen. Jij kan gratis teksten lezen, naar liedjes luisteren en woordenboeken op de internet gebruiken. Dikwijls is dit bij meer geriefelijk en nuttig als door papierhandleidings en woordenboeken. Jij hebt geen onderwijzers of speciale webwerven nodig om mijn methode te gebruiken. Het is net een moes van tijd en geld. Als jij jouw taalkennis perfect wil maken, kan jij een moedertaal spreker vragen om jou te kritiseren. Zoals ik vraag in mijn video's dat jullie mij kritiseren. In elk geval kan jij in grammatica boeken en handboeken al die inlichting over de taal wat jij benodigt lezen. En luister, memorisering van woorden en gewoon raak aan die taal is iets wat jij altijd alleen moet doen. Niemand kan jou hier die dingen leren. In mijn volgende video's zal ik elkeen van hier de ideeën in detail verduidelijken. Ik zal praten over de algemene filosofie en specifieke technieken van mijn methode. Dank je dat jij de video gekeken hebt. Alsjeblieft teken in op mijn kanaal en schrijf jouw commentaar. Baie dank je.